Vandaag hebben we een rustdag ingepland. Een klein stukje fietsen en daarna een mooie wandeltocht maken. Maar eerst nog even langs de supermarkt. Helaas, het is zondag, dus alles is dicht. We moeten het doen met wat we nog hebben. Wat koekjes, rozijnen, nootjes en bananen. Nou, dit is het begin van de weg naar de hike. Vandaag hebben we een wandeling op het programma naar de Skomaker Sniba. 5 kilometer, een stukje klimmen en dan 2-3 uur wandelen. De klim naar de parkeerplaats bij Hagalied is kort maar hevig. Gemiddeld 10% steil met stukken van 15% of meer. Ook lastig zijn de vele wildroosters. Bij Hagalied stallen we de fietsen en gaan te voet verder. De route is goed gemarkeerd. Ja, nu beginnen we de hike naar de Skomaker Sniba. Het weer is mooi zonnig. Er hangen wel wat wolken over de bergen. En vanochtend begonnen we met een pittig klimmetje van 1,5 kilometer. Super steil. De fiets hebben we daar achtergelaten in de schuur. Is dan mooi droog. Nu gaan we 1,6 kilometer lopen tot een mooi rotspunt. Ja, hoe doen we dat? Moet je uitkijken, hè? Oh! Maar terug. Met de stok blijft het oversteken van de beek een stuk makkelijker. Ja, en dan meteen doorlopen. Goed zo. We lopen net elanden over. Daar zijn ze.
Bovenop het Øksnefjellet plateau gekomen, hebben we fraaie uitzichten over de fjordenkust. Kijk eens. In het begin van de middag trekt het echter helemaal dicht en begint het te regenen. We zien de Skomaker Niba rots al liggen. Lijkt dichtbij, maar is nog zeker een uur heen en terug lopen over lastig begaanbaar terrein. Het trekt helemaal weg. Maar daar kwamen we vandaan. Zagen we helaas helemaal niks, dus we zijn weer omgedraaid. Vanwege het slechter wordende weer moeten we helaas omkeren. De afdaling is immers glad en glibberig geworden door de regen en paden zijn veranderd in bergbeken. Met veel moeite dalen we af en komen gelukkig ongeschonden bij de fietsen aan in Hagalied en dalen weer verder af naar onze cabin op de camping. In de volgende aflevering trekken we weer verder noordwaarts via Sauda naar Odda.